So genau schon war Glasgow fein karme golf gaatjachen fer Gaelic oren. Vi tudo que me isso no chein, agus ruta machine. Agus solution ra me motlo chapes. Do me down nos. Agus hach mi de foi nach waarschijnlijk carriage agus utidium kona manchke leintje scheint vin je hena was Sutherland by. Point the one so I want you to meet us, Dr. Margaret McKinnon. Sure. She is a genius in music. Right. So, Hachashing in the like a year corner. Gavoran, wait till you hear this voice, Margaret, agus vai futa holumai agus hey me rotini agus uchi well so there's a voice in there somewhere so they google up agus hildig me or such me in that case as me you train it shimmera hoshi he train a classicer so me kook blindje ka kin so goeie na gezin was toch Meer wel. Meer, you know, it's klassieker gehaald toen aan de Gaelic hadden we David Moore en de kleintje. En jullie zijn, toen is munje de in Gaelic sjouwnoos, de fachklassen het behulpdieven. Als maar weinig als de drienste bij, je aan de sjouwnoos, drienste bij een privé moord na because je aan de sjouwnoos. Hanning of it, Eckert. And you had so hard the werken ik doe je in de show ach, maar goed is tussen in de show in Gaelic, maar waar die van ook mal op een doorring naar haar in mode was schön. Een klassieke honden. Hatulis me nach kel klassieke van een Gaelic, itje. Ach, maar goed, maar jeesje, tussen is de haren, is het een klassieke gehad. Als ik in hem treppen met dat schachetoretje, ik las van een nachtje, als waar mijn kraad, deze logeesje, the world of opera, I think they created the bel canto. But the bel canto was created in the fields of South Uist and North Uist and every other island where people worked. Als wat de scheunjes wat de koppet, is wat drainen naterige. Maar kutje de jeesjes te de scheungladien. Ik dacht ook weinig naar heen kunnen gaan. That's classical. That is classical. I said training not travel. Had ook een kook prendje kutje gevierd. Nu ga je dus zien, we zijn kudis we zijn kolaf, we deden nou how it two willen haar zeggen te zitten. Kudis we kolaf goed, ze zijn nog gekozen, maar zijn nog goed. Nou, de hoekie goede maag. Well, hoekie koach ken go. Acharut jun zich mi kemadu. Hanan je ho koach se henjes toe. Hanan na shin koach kitjes. Ha koach an je ho ishal se henjes toe. The power is not in the powerful projection of the voice, but in the softness and the soft singing. That's where the true power is. Hatunis munjen mara Pavarotti schein, o shouldn't go a kanye. Ma yeshu si Pavarotti schein pianissimo. Son ocean hiu goach. So vaano so shini unsachu. Zakat. So you don't have to fill a hall with bellowing
to the back of the hole. It is the powers within the soft singing